Hallo iedereen, welkom weer een nieuwe vlog op mijn YouTube kanaal. De dag is eigenlijk al voorbij, als jullie dit zien. Maar ik ga jullie een beetje vertellen wat we hebben gedaan. We hebben deze morgen vooral aan het zwembad gezeten. Niks speciaal. Tacos gaan eten. Bij een van mijn favoriete plaatjes, zo aan de haven. Dus, even draaien. Dat was echt heel tof. Daarna zijn we naar het strand gegaan met ons vier. Mama en papa waren meegegaan, maar onze favoriete plaats waar we altijd zitten was bezet. Dus zijn we ergens anders moeten gaan zitten, maar het was ook wel fijn. Zoals jullie zien heb ik ook een goed kleurtje opgelopen op het strand. Amai, ik ben zo rood als mijn jurkje. Ook hier. Ik ben echt zo hard verbrand vandaag. En gek, want ik heb mijn hele vakantie ingesmeerd met factor 50 gewoon. Als ook vandaag. En ineens vandaag ben ik keirood. Ik smeer genoeg en ik smeer... Allee, om het uur of om de 2 uur. Plus ja, factor 50, dat is hoog genoeg toch? Toch hebben we dit resultaat. Ik voel dat echt super hard. Oh, mijn hoofd, dat trekt zo helemaal. Oh. Daarna zijn we naar Cortez geweest en daar hebben we gegeten. Omdat ik daar heel veel zin in had. En die was zo lekker. Ik ben echt blij dat ik die heb genomen. De laatste tijd eet ik wel graag hamburgers. Wat raar is, want ik at dat eigenlijk echt nooit. Dus, ik begin er wel zo een liefde voor te hebben voor de hamburger. Allee. Stop het! Ja, dat zijn er nu aan het inzoomen, kei dicht op mijn gezicht. Buist. Volle maas. Ja, gewoon een verbrandheid. Volle maas, hè? Ja. Dus hij is daar ogen. Volle maas. Oh. Dan moet je zeker slaap willen pakken. Oh, shit, zeker. Thank you. Ik had ook mijn kleedje aan van de Paxson, wat ik toen had gekocht, maar niet heb laten zien. Ziet er zo uit. Is wel cute. Met een 3/4 mouwen. En ondertussen
zijn we hier beland. Is het, ik denk, 8:30 of 9:00. Het is 8:50. En ga ik slapen. Of nee, ik ga eerst nog even mijn boek lezen. Ah, hier ligt dat. Ik wist niet waar het was. Ik ben een nieuw boek begonnen vandaag. En ik zit al daar. Dus ik moet nog maar een klein beetje lezen. Ik heb al meer dan de helft gelezen. En het boek heet Façade van Esther Verhoef. En het is echt een aanrader. No spam of zo. Maar het is echt een goed boek. Ik ben er deze morgen in begonnen. En ja, kijk hoeveel ik al heb gelezen. Dat wil meer dan genoeg zeggen. En ik wil nu nog lezen. Het is echt heel spannend. Je moet wel van... Ja, dit is een romantische thriller, denk ik. Het is wel spannend en er gebeuren wel een paar vieze dingen. Daar moet je wel tegen kunnen. Maar als je dat oké vindt, zo'n thrillers, dan is dat echt een goed boek. Echt waar. Dus ik kan niet wachten om zo dat uit te lezen. Oh, ik wil dat gewoon de hele tijd doorlezen, maar ja, dat gaat moeilijk, hè. Oké. Voor ik ga slapen, wil ik jullie ook nog laten zien. Ik had nog iets gekocht bij Calvin Klein gisteren. Dat heb ik niet meer laten zien. Als eerste heb ik dit gekocht. Wauw, mooi. En dan heb ik deze broek gekocht. Een linnen, lichtgrijze, met een witte streep. En deze blazer voor erbij. Dat is zo'n pak. Deze met ook witte streep. En mijn mama had dat pak gekocht vorige week, denk ik, bij Calvin Klein. Ik vond dat zo mooi dat ik dat ook wou hebben. En nu had die, was dat vestje iets te klein voor haar. Dus dan heb ik dat vestje genomen. En heb ik gewoon een broek erbij genomen nog. Dus ik ben er wel blij mee. Dat gaat wel cool zijn. Misschien dat ik dat bij Pasen of zo ga aandoen. Als we terug thuis zijn. Ik ga zien. Maar alleszins, dit was de vlog voor vandaag. Hopelijk vonden jullie het leuk. Dus zeker thumbs up. Vergeet ook niet om een leuke comment na te laten. En ik zie jullie overmorgen. Bye.